Joeksig, de podcast waar we gaan praten met mensen achter Jokes. De vereniging heeft zo'n 250 werkende leden die allemaal op hun eigen wijze een bijdrage leveren aan de Venlose vastelovend. En met die lui gaan we in gesprek. Vandaag met Boe van Nieuweborg, 24 jaar en al 9 jaar betrokken bij de vereniging. En vooral Jokes toekomst. Heb ik dat goed, Boe? Dat klopt, Bram. Ja, zeker. Vertel eens wat over zichzelf. Ja, ik ben Boe van Nieuweborg, 24 jaar zoals ze is. Als kleine blaag begon ze eigenlijk in de rood van Jokes toekomst. 2015. En toen langzaam maar zeker nog verschillende rollen doorgestroomd ben naar de organisatorische kant. En wat is zijn dagelijks leven? Ik werk bij Volvo Rutte als autoverkoper. En verleefd, verloof, getrouwd? Verleefd, nog niet verloofd, nog niet getrouwd. Zelfs wel midden in de stad wonen, denk ik. Ik woon midden in de stad, ja. Ganz een beetje klopt. Is toch altijd zin in de vastelovend? Ja, maar de beleven het wel anders als ze het organiseert. Ja, is er een groot verschil? Het groot verschil is niet minder tof, zeker niet. Maar ik weet nog dat ik heb het er een tijd geleden met iemand over gehad. Zeker omdat het nog een aantal jaar geleden was dat ik het nog niet organiseerde. Dan is het gevoel nog heel duidelijk merken van oké, ik val erin, want het wordt voor mij georganiseerd. En ik geef me geuver. Of de organiseert het zelf. En de bus is heel blij en voldaan en groots als het klopt en als het tijd. Want is dat ook voor dich toen, wie zo erbij kwam, 2015 en gaf ze net aan. Was dat voor dich dan ook de drijfveer van ik wil het ook eens organiseren? Ja, maar ik ben wel altijd immers geweest. Ik gewoon pas wat doen op het moment dat ik van mezelf ook weet dat ik het ken. Of denk te weten dat ik het ken. Want de vondstofeur, dat is het nog niet kost. Ja, ik kost de vereniging niet goed genoeg. Ik kost mine vastelovend. Maar dat is natuurlijk totaal niet wat de organisatorisch achteraan komt. En de leert nog steeds iedere dag bij. De leert nog steeds iedere dag commissies kennen, mensen kennen die door weer een belangrijk stuk in zien. Maar ja, dan moest eerst ervaring op doen, zo wie bij alles eigenlijk. En neem ons eens even mee. Wist je een echte Venlose jong, een blaag die mij opgegroeid is van kinds af aan met de vastelovend? We hebben vroeger een velden gewoond. Dus de Venlose vastelovend, dus niet als kind met de bolderkeer burger achter papa mama, dat niet. Maar toen zien we in 2009 in Venlo gaan wonen. En dat was wel meteen zo, klak, nou vallen we erin. Ja? Dus zeker ook vriendjes, vriendinnetjes op de middelbare school. En dan kun je ze wat laten opblijven. Dan kunnen ze alleen ook van huis weg, zonder papa en mam. En toen eigenlijk al meteen in de vastelovend wordt gerold. En dus toen meteen verkocht, zeg maar? Dat wel, ja, zeker. Ja. En toen zien we elders ook in de vastelovend gewoon vieren. Okay. Eerst waren het echt een Durpse vastelovend in principe. Nou ja, kijk, Mondag is natuurlijk ook super tof. Dat wel altijd meegemaakt. Ja. Dus dat was ook altijd leuk om vanuit een Venlo neer te weren dan terug te gaan naar de gekke Mondag. Dat was wel echt een leuk gevoel. Maar het moesten we natuurlijk inburgeren in de vastelovend. En dat is vanuit een dorp echt wel anders dan vanuit de stad. Ja. Wat is voor dich de vastelovend? Wie viert ze dat bijvoorbeeld? Ja, de vierstad, voor mij is dat zo dat mijn vastelovensgroep, om het zo maar te zeggen, de mensen waar ik bijvoorbeeld mee organiseren of waar we altijd met de vereniging mee zien, daar zien we ook een vriendengroep mee. Dus wat dat dan gaat, zie je die mensen het hele jaar door. En dat is ook maar altijd blij. En met vastelovend trekken ze dat lekker door. Dus dat is echt vastelovend aan het beleven, maar vooral ook aan het maken met die vrienden. En dat geeft ook voor mij de vastelovend weer een extra randje. Ja. En toen was het 2015 en toen dacht ik vind het super tof om wat voor de vereniging te gaan doen. Toen was nog jong. Ja. Dus is dat dan vanzelfsprekend dat als ze binnen Jokes iets wil doen, dat ze dan bij Jokes toekomst komt? Nee, ja, dat denk ik niet. Kijk, op het moment dat ze bij Jokes wil, dan is de vereniging zo ingericht dat er altijd wel ergens een plaats kan zien. Kijk, dan moest er denk ik wel voor interesseren en dan moest er affiniteit mee hebben, maar dat is met alles zo. Maar ja, als jeugdlid bij Jokes toekomst te komen en dan naar Jokes te gaan, dat is voor ikzelf alleen al een pre. Ja. Ja. En toen wie is dat gegaan? Heeft ze dich gewoon aangemeld? Of? Goeie kameraad van mij, Joep Hendricks, die heeft voor 2015 al bij Jokes toekomst gezeten. Dat is er toen even uitgegaan. Ik heb hem toen leren kennen toen het eruit gegaan is. En toen wordt het mijn beste kameraad. En toen zei hij van, ik heb bij Jokes toekomst gezeten, zullen we dat niet samen weer teruggaan? Ja. Want ik vond dat eigenlijk wel hartstikke tof. Nou, toen Margriet en wij zo'n gesprekje gehad, moest een of ander officieel formulier intekenen. Dat ik ook dacht van, we beginnen we in godsnaam. En wie oud was dit toen? Ik was voor oktober, dus dat was 14 nog.
Maar wie al was ze zelf toen? Ja, ik was 14, want in 2015 ben ik erbij gekomen. Ja. En ik weer 6 september ben ik jeurig. Ja. Dus toen was ik nog 14 wie ik erbij kwam. Dat was net voor mijn verjaardag. En dan gaf ze zich op. Kan iedereen zich opgeven bij Jokers Toekomst? Iedereen kan zich aanmelden. Dat was ook zeker in een tijd. Want 2015 is natuurlijk Jokers Toekomst gefuseerd met Jokers. Dus dat was echt wel een andere tijd. Ja. Toen hadden we nog geen wachtlijst. We hadden een super mooie... Wat nou dus wel? Ja, nou wel echt. En aan de ene kant siert dat de vereniging natuurlijk heel erg. Aan de andere kant zitten we dus ook in het bestuur echt te kijken. Nou, we willen natuurlijk iedereen een plaats geven. Iedereen dit te springen van, mag ik mezelf aanmelden? Ik wil er GB. Ja, dan wil ze natuurlijk heel zeggen, dood maar. Maar het wordt niet ten koste gewoon van de organisatie eromheen. Want als de plek is voor 50 en de prop er 80 in, dat gaat natuurlijk niet. Maar ik zag net ook van Jokers en Jokers Toekomst, dat was niet samen. Nee. Volgens mij denkt iedereen, en er staat zo'n beetje dat van hoe het de jaren 50 of zo. Ja, Wanneer bestaat Jokers Toekomst? Geen jaren 50, hè? 51? Dat denk ik wel, ja. Maar dat waren dus niet samen? Nee, dat waren niet samen. Nee, dat waren echt een twee verenigingen apart. Jokers Toekomst natuurlijk wel de naam gekregen door de vereniging Jokers. En door de toekomst van, dat is de jeugd. Maar in 2015 dus echt pas gefuseerd en ook samengeboren. En nu is Jokers Toekomst dus ook officieel gezien een commissie binnen Jokers. Okay. De Rutse commissie ook, want dat zien we nog altijd leden. Ja goed, Jokers heeft zo'n kleine 250 werkende leden. Ja, ontzettend. Nou ja, er zullen er zeker wel 100 bij Jokers Toekomst zitten. Ja. Heel even over die rol, want wat wist ik nu precies binnen de vereniging? Ja, ik ben vicevoorzitter van Jokers Toekomst. Dus Arno is voorzitter van de rol, dus voor het rood. Samen met Arno proberen we dat te organiseren in de breedste zin van het woord. Dan even voorzitter van Cluster Jeugd. En Cluster Jeugd organiseert alle jeugdevenementen van Jokers en Jokers Toekomst. En nog steeds ook binnen de begeleiding van Jokers Toekomst, die gewoon altijd met de kinderen, de jeugdleden op pad. En ja, ook vooral het ontwikkelen van nieuwe ideeën. Wie kunnen dingen beter of anders vooral? Wie kunnen mensen ook vooral op de goede plaats staan? Nu kregen we al die kinderen die op de wachtlijst stonden toch ergens aangeheugd binnen de vereniging. Ja, en wie duidt iedereen ook wat er leuk vindt. Het is heel leuk om je ergens bij aan te sluiten en maar een algemene rol te hebben. Maar op het moment dat je heel goed kunt schrijven, ja, dan ga je bij de PNP. Ja. En dan ga je niet bij Cluster Jeugd om een evenement uit te denken. Als je dat leuk vindt, kind dat mag je ook. Maar hangt die kwaliteit boeken die ze heeft als het op die van Vermeers. Dat is ook belangrijk. Wie ziet die organisatie van Jokers Toekomst eruit? Is dat een beetje te vergelijken met Jokers zelf? Dus een bestuur erboven en dan commissies? Ja, daar hebben ze inderdaad een bestuur. Nu is het bestuur natuurlijk bij Jokers ook ingegeven door de Rood, door de voorzitters. Dat is bij ons dus niet. In het bestuur zit de Vos. Jonas Vroes is dat nee, te bedoel. En bij Jokers is het zo dat de commissievoorzitter ook raadslid is. Precies. En bij Jokers is dat gewoon een aparte groep jeugd. Ja, zeker. Omdat de jeugd bij ons is van 12, wie zijn 18. Dat is natuurlijk de verantwoordelijkheid hebben over iets door rol ze in. En dat is niet iets wat ze op de leeftijd als gegeven kind hebben. Nee, precies. En dan is het algemeen bestuur en er vallen een aantal mensen onder. En dan valt door het cluster jeugd staat er eigenlijk parallel aan. Dat wil niet zeggen dat de een of de ander meer te zeggen heeft, maar die doen gewoon andere dingen. Ja. En doorvallen weer alle commissies eigenlijk onder. Ja. En dus is van 12 is 18, dus laten we zeggen ruim gezag de middelbare schoolleeftijd. Ja. En dan, als ze dan 17 is en dan staan ze op 11 nog geen glasje bier te drinken, maar wel een cola zero. Wat betekent dat dan? Nou, als het voordat het seizoen begint, als ze dan al 18 is, dan moet je dus niet meer in pak mee. Dus dat betekent dat ze geen rol op de voorgrond meer moet hebben, want dan is ze dus jeugd af, om het zo maar te zeggen. Okay. Maar als je in het seizoen 18 wordt, dan moet je dus wel nog een jaar in pak mee. Ja, dat is de afspraak. Dat is de afspraak. In het seizoen 18, dan rijden we het nog een keer af. Rijden we nog een keer door en dat mag. En dan ga je zo nog op kant mee om het een keer af te sluiten. Ja. En daarna dan kind ze doorstruimen naar een commissie van Jokers of binnen Jokers Toekomst. Zien daar ook diverse commissies die altijd heel hard op zoek zien nog niet aan was. Dus er is echt genoeg om door te struimen. En hier heeft die wachtlijst.
er stonden echt tientallen kinderen op. Of wie moet dat zien? Ja, Vereniging Breid hebben we dat echt wel gehad. Dus vooral de mensen, de dansgaten die het afgelopen jaren onder leiding van Sjan en Lisa, die hebben een ontzettende greu doorgemaakt. Ook qua wie ze op de bühne stond, qua aantallen, qua professionaliteit wie ze door stond. Dus dat is een ontzettend populaire rol geworden. En dus is ook dat mensen toch weer wie een kind geboren. Ja, zet hem maar vast op de wachtlijst. Zodat het er dadelijk in de keer dat gebeurt. 2032 dat is echt wel grappig. Dat is toch ook wel uniek, hè? Dat is toch echt een heerlijk luxe probleem. Het is een heerlijk luxe probleem, maar wat ik net zag, tegelijkertijd is het ook wel weer een kleine knoop in de maag. Omdat ze echt wils... Ja, er is niks zo lullig als iemand voor de raam zit te kloppen en de kind er niet binnenloten. Ja. Dus we moeten het ook niet groter maken dan dat het is. Ik bedoel, ergens op wachten is ook niet erg. Maar de zoals Sugeer iedereen een rol willen geven die dat vroeg. Een rol, zei ze dan binnen Joekes Toekomst. Maar ja, de HES in 2019 ook een andere rol gespeeld. Ja. Ik heb hier een speltje. Wat is dat voor speltje, broer? Dit is het alt-adjudante speltje van Joekes Toekomst. Kijk. Ja, steekt het Joekes Toekomst kuken op met een scepter dooraan. Toen mochten wij de Venlose jeugdvastelovend gaan. Ik hoorde net zeggen, Joep Hendricks volgens mij. Nou ja, kameraad voor het leven, maar ook meide-adjudant voor het leven. Als precies, ik het goed heb. Ja. Wie was ook hoeigheid? Joshua Lamas. Kijk. En wie heb je dat beleefd, dat jaar toen? Gekke werk. Ja, daar moet ik nog even nadenken wie ik dat het best beschreef. Wie waren te alt? In 11 woorden alstublieft. Ja, wie waren echt te alt. Ja, mensen dat? Ja, wie waren 18. Dus wie mochten in principe sowieso niet meer een pak mee. Wie waren al begeleiding in dat jaar. Wie zullen ook geen rol meer in pak mogen hebben. Wat is tot de afspraak eigenlijk over? Wie altijd zo moest zien. Want inderdaad, Joekes Toekomst is vergeleken met andere verenigingen wat al hoor. Ja, dat klopt. Als je nu kijkt naar de prinsessen of de prinsen van het afgelopen jaar, hebben die toch 15, 16, misschien een keer 14 geweest. Dus wat dat aangaat, zien ze daarna ook qua leeftijd teruggegaan. Maar we waren echt wel de oudste van de afgelopen paar jaar. Dus we hadden het ook echt niet meer verwacht. Tenminste, Joep en ik niet. Want Joshua die is heel vroeg gevraagd. Die had plannen om te gaan studeren ergens elders. En die is toen, of de elders zien toen gevraagd van we zullen Joshua heel graag willen vragen, want het is tijd nog op het isje en dat willen we toch heel graag afwerken. Dat moet toch gewoon komen. Maar duidt dat het iets te oud was, duidt dat wat af aan wie tof het was? Of nee, dat had geen jaar eerder moeten komen. Had ook geen jaar later moeten komen. Soms staat dat precies. Precies geweldige leeftijd gehad om een dreespan te zien, omdat ze ook een stukje ouder is. En dat is eigenlijk moeilijk om te zeggen, want nu is dat wat jonger. Maar laat ik dan maar even egoïstisch zien. Dat we zelf hebben. We hebben er echt heel veel plezier mee. Dat bleef om altijd te zien ook in die rol. Misschien was gewoon het oudste dreespan van de toekomst. Dat natuurlijk voorzichtig willen, maar dat weet ik niet of dat verleden waren natuurlijk die regels anders. Ik heb hier de adjudantenmuts. Was dat voor Joshua? Want Joshua heeft nog gevraagd toen niet was het voor hem een vanzelfsprekendheid? Dit zijn mijn twee jongens die kunnen me alleen maar flankeren als ik die met me heb. Dat was echt een vanzelfsprekendheid. We hebben het er ook we hebben ook een aantal jaar samen gewerkt, hetzelfde bedrijf. En we werkten dan ook samen. En het was, we hebben zoveel plannen uitgedacht. En zoek hem te Münsterroute te zien. Dit wordt de liefspreuk. En dit wordt de hoezorde. En het was ook een hele saaie voorbereiding. Daarna voor Margrieta en de rest. Want jongens, volgende week wil ik de hoezorde hebben. Pat dezelfde over. Kan dat ding al. Want we hadden het al. Fantastisch. En even truc. Want over het dreespan zien kun je natuurlijk oren praten. Maar Joekes Toekomst in het bijzonder. Ik zie niet voor mij de medaille. Vertel er eens wat over. Wat is dit precies? Ja, nou, dit is de commissiemedaille. Er is een ontwerp van gemaakt. En iedere commissie binnen Joekes heeft dus ook een eigen medaille. Een versiersels was ze eigenlijk laten zien. Oké, bij deze commissie ben ik werkzaam. En voor Joekes Toekomst is dat deze. Dat is eigenlijk het afbeelding van het Alt-Wijshoes. Met een Jokers haan erin. Daar ben je natuurlijk een commissie van Jokers zien. En daar staat het kuken ook in voor werk. En door me, ik kan ze echt goed dragen. Ik zit bij Jokers Toekomst. Dit is waar ik een rol heb. Het iederlid precies dezezelfde?
Ieder lid een medaille van de commissie krijgen. Kopen. Deze is van het zilver, ja. Dus dat is wat meer kostbaar, maar dat hoeft niet. We hebben natuurlijk met jeugdleer te maken. Dus er is ook een China-versie, zo te zeggen. En die kind ze dan voor een eurotje 50 of iets meer kind ze aanschaffen. Maar het gaat er vooral om dat ze kind laten zien van ik ben werkzaam bij deze commissie. Dat ze door een beetje gerust op kunt zien dat daar hoeft geen groot prijskeertje aan te hangen. Nee, precies. Leuk als ze dat zelf leuk vindt, dan kind ze dat in deze vorm doen. Is dat sowieso? Betaalt ze bijvoorbeeld de contributie als ze lid is van Jeugd Toekomst? Als ze lid is betaalt ze €44 contributie per jaar. In tegenstelling, daar komen we ook achter u, in tegenstelling tot voetbalverenigingen, hockeyverenigingen, noem maar op, is dat een schijntje, ze kiest voor alles maar zoals kiest. Want zeker als jeugdlid, als die activiteiten is, en dat zien er nog een aantal wat door het jaar heen, dus niet alleen in het seizoen, dan wordt er altijd rondes drinken betaald in principe. En als het over de etens die hier gaat, wordt er ook gezegd dat er eten is. Maar dat zit allemaal in die €11. Ja, kijk, dat dan mee betaald wordt, dat zal natuurlijk niet. Dus we hebben natuurlijk gelukkig heel veel sponsoren die de Venlose Vastelovenden weer meer toedragen. Maar ook door mij Jokers en Jokers Toekomst. Dus dat is altijd hetzelfde. Dus het is gewoon heel erg belangrijk om dingen mogelijk te maken, ook voor de jeugd. Want dat is wel echt de hoofdspreuk bij Jokers Toekomst. Iedereen moet lid kunnen zien van Jokers Toekomst en iedereen moet racebank kennen weer. Ook. Dus bij de grote jokers, om het zo maar zeggen, daar hebben ze het zelf ervaren. Dat kunnen ze niet voor een appel en een prins weer. Er moet wat geld achteraan natuurlijk. Maar is dat voor de jeugd? Wie moest ze dat dan zien? Nou, er zit een ganse commissie meer, een racebankcommissie. En die racebankcommissie, die begeleidt die jeugd natuurlijk van A bis Z in het ganse stuk. Maar goed, er moeten sponsoren voor gewerkt worden. En als dit een super idee is, we hadden bijvoorbeeld in Osjoor, we willen sjaals. Ja. En die willen we weggeven aan mensen, dus niet zomaar aan de normale vendoneer, maar wel immers waar we wat mee hadden. Mm-hmm. Maar ga ik maar eens een sjaal, dan hebben we er 50 of 100 hebben we er gehad. Ja, dan moesten we toch echt een serieus sponsorbedrag voor zijn binnen te halen. Neven de kosten die sowieso al gemaakt moesten worden. Ja, maar de medaille bijvoorbeeld, of de receptie, of eten en drinken. Maar wie wordt dat dan? Wie is dat allemaal met sponsoren geregeld voor de kindjes, laat ik het dan maar zo zeggen, voor de kinderen die dan in een racepan zitten? Nou goed, de betaalscontributie. Daar heb je vrienden van Jokers bijvoorbeeld. Die steunen Jokers Toekomst en Jokers ook met aanzienlijke bedragen. Dus dat is ook geweldig om dat iedereen weer te wat is vrienden van Jokers? Stel je me een goede vraag. Een apart gremium? Ja, het is een aparte groep die zich eigenlijk inzet voor de steun aan de vereniging. Zo moesten dingen ja, precies. Het is heel breed. Hè. Dus niet alleen voor Jokers Toekomst, ook voor Jokers van Vastelovendvierders die zich inzetten. Ja, ik heb heel veel verschillende, laten we zeggen, die geven steun aan de Venlose Vastelovend. En dan kan ook echt iedereen de racepan weer die dat wilt en die dat... Precies, daar is het qua hoezolders bijvoorbeeld. We hadden er, voor mij 1500 nodig, zoiets hebben we er gehad. Boelen hadden we nodig, zoiets. En er zitten er 400 standaard vanuit de vereniging krisen. Okay. En als zich tot dus 400.000 extra wil, als dat kan. Maar ja, dan moest ze wel centjes voor hebben. Ja. Dus dan moest ze op een gegeven moment aan de slag gewoon met sponsoren of de elders moeten het zelf betalen. Maar dat is ieder jaar of tegen zelf. Maar goed, meestal zien de kinderen nog wat te jong om zelf zoveel geld in te leggen. Dus bij Jokers Toekomst is het echt zo, de kind voor die €44 per jaar ook de racepan weer. En dan heb je een geweldige Vastelovend. En in die €44 zit dan het totale stuk wat ze is contributie. Dus alle activiteiten die je doet, want dat zien er nogal wat. Hè? De roodheid op paard, de begeleiding, de dans. Dat zit er allemaal in. Dat zit er allemaal in. En sinds dit jaar hebben we, er zien een 4 of 5 eetmomenten. Dus ook het ontbijt, bijvoorbeeld de Boerendinsdag. Mm-hmm. Dat is jaren truc altijd gesponsord geweest. Nou, die sponsoring niet meer. Wat ook met corona vast het gangen. Dus dat is ook begrijpelijk. Zo zien we 4 en 5 momenten waar we als vereniging zeggen, oké, door kunnen we faciliteren, door volgen we €5 per moment voor. Wat denk ik voor iedereen wel te behappen is. Dan kunnen we met z'n allen leuk gewoon ontbijten. Of ergens waar een eetmoment moet zien, kunnen we een eetmoment hebben. En die klei, want je hebt natuurlijk 1100 pakjes ergens hangen. Ja, daar gaat echt wel wat in zitten, ja. Dat geloof ik, ja.
Ja, Waar heb je die opgeslagen? Die stond in de Lourdes van Jokers. Die werden ieder jaar door de firma Dukers, werden die vooral de roodskostuums en dergelijke weer echt op moord afgemaakt. Dus en die blief in de vereniging, zeg maar. Dus als ze afscheid neemt, dan blief dat een pak van de vereniging. Ja, dat is echt in Brooklyn. Weer, Dus een Brooklyn overeenkomst. Dus ook de gardisten, dasmarietjes en dergelijke. Het blief allemaal van de vereniging. Het kind zien dat ze een keer eens een panty moest kopen of zo. Dat zal het wel zien. Maar echt het pak zelf en de scheunkeurs en neem dan maar op. Dat wordt door de vereniging echt betaald. Dus ik was in een panty willen zeggen. Dat snap ik. Hebben we een keer gehad op de Joeksovend? Kijk, met trucwekkende kracht wil ik het toch liever niet zien. Oké. Niet de podcast. Dan dat fijn in ieder geval. Ja. Geen beeld. Nee. Hey, en Jokers Toekomst heet dan Waalprinsessen. Ja. En prinsen natuurlijk. Waarom de Jokers Toekomst dat Waal en de grootte van Jokers niet? De grootte van Jokers, ja. Bij Jokers Toekomst, het prins of prinses weren, heet denk ik vooral vernoemd de kiek van het kind een andere betekenis ten opzichte van bij een vereniging voor volwassenen, dus bij Jokers. En waarom zo een meisje geen prinses mogen weren en een jongske wel, dat is op de leeftijd ook gar niet interessant of zich nu een prinses of een prins is, de beste noerigheid op dat moment. En door hangen superveel kindsdruimen aan vast en moeilijke momenten. En misschien ook graag een plaats om binnen Jokers Toekomst die discussie aan te gaan over. Het wel ik kan me voorstellen dat je als doel hebt gesteld van we willen ieder kind tevreden stellen en de mogelijkheid geven om ooit een keer op die. Dan komen we eigenlijk weer terug op wat we net zeiden. Net hadden we over de piekenkant van het verhaal, maar iedereen kan raceplan leren bij Jokers Toekomst. Dus ook meentje, jong, alles wat tussenin zit tegenwoordig, alles kan. En wie zoekt het raceplan uit? De Vos. En de Vos is nou? Jonas Voeks. Sinds een jaar. 2 jaar. Zeg ik dat goed? 2 jaar. En wie lang blijven de Vos? Bij Jokers Toekomst is dat meestal 3 jaar. Maar goed, ja. Zeg nu kijk, op het moment dat een Vos het hartstikke leuk vindt en dat door nu 1, 2, 3 geen opvolger is, ja, waarom zullen ze iets wat goed werkt dan vervangen? Ja. Heb je dat wel eens? Dat je verlegen zit om opvolgers? Nog niet gehad, zoiets dat ik weet eigenlijk. Want de Vos is meestal wel iets ouder, hè? De Vos is meestal wat ouder en de Vos mag ook als inzichte langer door gewoon in pak. Dus het is een uitzondering op de 18-plus regel. Oh, oké. Ja. Maar de rood, dat zien de wat jongere kinderen, die gaan ook echt op een bepaalde 10 hoes toe. Ja, we hebben dus een umkleedmoment in principe altijd. Dus we kleden gezamenlijk voor te beginnen. We kleden ook gezamenlijk af te ronden. En dan gaat iedereen naar huis of naar de stad. Kijk, dan scheidt voor ons ook het toezicht op. Dus op het moment dat iemand dan te laat toeskomt, we hebben wel eens heb je elders gehad, ziet je tot zo laat onderweg geweest. Ja, en dan kun je dus één keer zeggen, ja, dat is ons. En dan de volgende dag zei ze tegen het kind, ik zal even uitkijken, jongen, man belde gisteren al. Maar ja, goed, dat is natuurlijk ook niet al te druk. Dus voor ons is het echt niet meer ons verantwoordelijkheid. En dat zal ook met de leeftijd te maken hebben. Een meisje van 12 uur netjes door papa en mama opgehaald en gaat naar huis toe. Moet ik wel zeggen, daar zien we ook echt wel Mierenzens dat van ons van de begeleiding. Papa en mama net niet opnemen, want er kan wel eens wat gebeuren. Dan fietsen we even netjes mee. Is dat ook niet wel een erg grote verantwoordelijkheid? Ik bedoel, er is 100 kinderen bij Jokers Toekomst. Linksom of rechtsom, die was 24, maar iedereen is nog kind, neem ze eens volwassenen. En moet ook maar alweer op de goede plekken toegebracht weer. Ja, maar dat is spannend. Ja, maar daar zien we wel echt, er is hele goede communicatie met de elders vanuit het bestuur, de vereniging en de begeleiding. Dat merk ze ook echt. Dat is ook echt een vriendengroep ook. En die voelen zich ook ontzettend verantwoordelijk voor alle kinderen. En dat samenspel tussen wanneer weer de elders weer geacht het toezicht op te pakken en wanneer dat de begeleiding dat loopt altijd heel goed. En de begeleiding heeft ook sinds vorig jaar bij Rob van Soes een cursus mee mogen maken. Dus roepen we in de gedachten van het kind, wie komt een figuurlijke tik op de vingers binnen? Wie gaan we door mee? En wie doen we dat dan eigenlijk? Wie dringen we door op een positieve manier? Wie gaan ze met die pubers om? We kijken er echt goed naar, ook wie wij ons vooral erin kunnen ontwikkelen. En een veilig klimaat? Heb je een soort convenant of zo? Een veilig verenigingsklimaat, okay. Dat is iets dat MOS hebben, dat wil ze ook wel hebben. Maar goed, het gaat gewoon erom dat iedereen zich goed vult. Zo biedt dat we dat kunnen inschatten en ook meemaken, vult iedereen zich ook hartstikke goed.
Nog heel even over, terwijl we langzaam naar het eind gaan, over de persoon Boe. Ja. Want die dus al jarenlang actief betrokken is bij Joekes Toekomst. Ja. Vennosse Vastelovend in het algemeen. Ik heb hier een jesje, ongetwijfeld een Vastelovens jesje. Ja. Dat weegt ongeveer 19,5 kilo alleen aan de linkerkant. Wat is er allemaal op zitten? Van alles. Ik heb dit jesje, ik heb het gekocht wie ik echt nog een aantal motten kleiner was. Maar toen dacht ik wel van oké, ik heb geen zin om ieder jaar die puntjes op een ander jesje te moeten schroeven. Ja. Dus ik koop hem nu te groot en nu past hij al een aantal jaar. En ik hoop ook dat Dus de leeft de eerste jaren met zo'n lange precies, lange mouwen. ja. En het streven is nu ook om dat passend te houden. Maar goed, het klopt er wel dat het lukt. En wie is er die vastzitten? Want een aantal zien met een pinkje. Maar wat is het Ik heb ook een jaar echt de moeite genomen om met een heel klein boordje een geetje te boren. Nee. Echt in het pinken en door een neeltje met rood doorheen te jagen. Maar de laatste jaren merk je toch. Toen zo'n wagen op een gegeven moment ook niet organisatorisch bezig. Zo had had ik er iets en zin in. En nu, de laatste jaren is het gewoon flats, pinken erop. En een telefoon erin. En een telefoon. Die wordt wel eens doorgegeven naar de andere kant van de zaal. En van de dan parade, hè, heb jongens. je een hele leuke reactie. Ja, telefoon. En dat heeft ze altijd aan als ze klopt is met Joekes Toekomst. Dan ga je dit jas aan en ga je ze Ja, en anderen die ook, die zeggen wel eens, wat hebben ze dan altijd het saaie jesje aan. Maar ik ben wat dat betreft best wel een saaie verkleider. Oh ja? Ik heb dat jesje aan en daarmee ben ik te vinden. En ik zal op alles nieuws, maar zelf ben ik dan niet zo creatief in altijd. Ik ben er heel blij mee vooral. Creatief wellicht qua organisatie op de achtergrond. Dat wel, maar jesje, dat is hoe het komt. Afsluitend. Een liedje. We hebben iedereen gevraagd die aanschuift bij Joekzig, de podcast, de mensen achter Joekes, om een vastelovensliedje in gedachten mee te nemen. En welk liedje is dit gekozen? Het liedje wat ik gekozen heb is Vaderstad. Vaderstad, Pina Willem. Waarom dat liedje? Dat liedje is, het heet eigenlijk als een roeiend draad door ons dreespanperiode gelopen. Dit is iets waar we elkaar in gevonden hebben, wat we eigenlijk altijd al samen zongen. Daar hing voor ons een bepaalde emotie aan vast. Er zit voor mij een enthousiasme van de vastelovend in, maar ook het treurige van de vastelovend in. Alle emoties die ik tot beveel zitten ook in dat liedje. Vastelovend is ook wel treurig? Ja, tuurlijk. Zeker. Er hoeft maar wat te gebeuren met vastelovend. En dan is het wetsen nog, bij vastelovend. En dat gebeurt natuurlijk, dat is zo. Maar er zitten ook, in de vastelovend zitten heel veel mooie emoties. Maar ook emoties tussen dingen, de zeuver. Of de vulstet een moment overheid. Of zoiets. Of iets ganz wat anders. Maar dat is wel echt het mooie van de vastelovend. Dat ze iedereen ook bijeen komen. Mensen die ze normaal gesproken op de trots tekenen. Wie is het? En doorlaps. Die slaan dan de armen in de geer. En dat is het hele mooie spel wat we vastelovend noemen. Ja, is dat voor dich? Echt wel. Dat is voor dich de vastelovend. Ja, vooral die emoties die bijeenkomen. En met z'n allen bezig zien met einddeel. Dat betekent voor iedereen wat anders. Maar we kijken allemaal met dezelfde neus naar de vastelovend. Hallekie idee. Volgens mij kunnen we niet met mooiere woord afsluiten deze podcast. Boe van Nieuwenborg, dank u wel. Geen bedankt. En heel veel succes bij Joekes Toekomst. En Lotto van Oet gewoon nog jarenlang betrokken bij die prachtige vrijheid. Zeker weten. Veel succes met de podcast. Dank u wel. Goed.